Wat is de kracht van jullie keten? Een bedrijf staat nooit op zichzelf en dat is denk ik altijd heel bijzonder. Als ondernemer wil je je bedrijf natuurlijk zo sterk mogelijk maken. Dat gaat nou eenmaal makkelijker wanneer je samenwerkt met andere bedrijven. Daarmee maak je elkaar en de keten sterker. In deze videoserie van De Ondernemer en Rabobank gaan we langs bij ondernemers die elkaar verder helpen. Naomi, waar zijn we? We zijn op vakantiepark De Schotsman in Kamperland. En wat gaan wij hier opsteken? Nou, wij gaan straks 3 ondernemers ontmoeten die succesvol samenwerken binnen een kampeerketen. Wat is de kracht van jullie keten? De kracht van elke keten is denk ik, het is net als een bedrijf. Een bedrijf is niet één persoon, maar het is een samenwerking van heel veel personen. En zo is een keten niet één bedrijf, maar je doet het met alle toeleveranciers. Dus een bedrijf staat nooit op zichzelf en dat is denk ik altijd heel bijzonder. René, jij bent eigenlijk de eerste schakel in deze keten. Hoe is jullie samenwerking tot stand gekomen? Het is bijna mijn buurman. Ze hebben ons benaderd voor of wij interesse hebben voor confectie, voor safari-tenten. En daar is een mooi product uit ontstaan door een fijne samenwerking. En wat levert samenwerking nou precies op als ondernemer? Heel veel kennis. Leren van elkaar? Leren van elkaar in alle opzichten. En is het trouwens standaard dat je de kennis ook met elkaar deelt? Of is het soms wel dat... Niet alles. Nee. Want dan gaat hij voor zichzelf beginnen. Ja. Je merkt dat als je als ondernemers onderling met elkaar praat, daar zit een bepaalde passie en een bepaalde gedrevenheid. Praat men over het product en of het nou schakel 1, 2 of 3 is. Volgens mij proef je dat bij iedereen terugkomen. Een van de dingen was op een gegeven moment van ja, hoe ga ik om met een mooi stuk grond aan het water. Mijn geld begon op te raken, maar mijn ideeën nog niet. Dus toen ben ik in de ronde gaan bellen om te kijken hoe ik dat kon exploiteren. En ben toen bij Erik terechtgekomen. En 2 maanden later staan hier de 11 mooie tenten. En dit is een keten van 3 schakels. Heb je dan ook wel eens contact met de eerste schakel, met René bijvoorbeeld? Nee, eigenlijk helemaal niet. En daarom vind ik het eigenlijk zo leuk dat deze keten hier bij elkaar is gebracht. Want ja, het begint bij het draadje, bij het ontwerp, tot en met de gasbeleving hier. En hoe zit dat financieel bij jullie? Weten jullie precies van elkaar wat er loopt? Of hebben jullie het erover? We vragen wel altijd hoe is de business. Maar we kijken niet in elkaars portemonnee van wat heb jij erin zitten. Heb jij nog een tip voor ondernemers of voor beginnende ondernemers? Ja, nou in ieder geval proberen altijd snel beslissingen te maken. Dus niet dingen uit te stellen, want dan blijf je er tegenaan hikken. Dus als je wat wil, dan moet je het gewoon doen. Ja. En als je het tot volgend jaar wil laten wachten, dan wil je het ook niet graag genoeg. Dus een beetje risico nemen. Eigenlijk. Ja, vind ik wel. En kijk, uiteindelijk leer je ervan en dan word je betere ondernemer. Nou Erik, we staan nu voor een van jullie tenten. Ja, zeker. Hoe belangrijk is groei voor jou? Hoe erg ben je daarmee bezig? Ik ben er altijd wel mee bezig. Ik denk dat groei eigenlijk, je wil jezelf verbeteren en daar hoort groei bij. Als je zelf groeit, kun je anderen laten groeien in je bedrijf. Ja, daardoor kun je mensen langer vasthouden en ook toekomst bieden, perspectief bieden. En heeft de hele corona-situatie nog effect gehad op bijvoorbeeld het creëren van jouw businessplan? Ja, zeker. Het is ook zo dat je eigenlijk helemaal niet weet waar je aan toe bent, wat je doelen zijn. Dus we hebben eigenlijk gewoon alles aan de kant gegooid en we zijn eerst gewoon heel korte termijn gaan ondernemen. Ik ben wel benieuwd hoe die tent aan de binnenkant eruit ziet. Oh, het is lekker warm binnen. Ja, ik heb de kap al aan. Nou El, hebben we nog wat geleerd vandaag? Heel veel. Ja. Onder andere risico nemen. Zo, echt hè? Gaan we toepassen. Ah, mag ik niet.